Vandaag breng ik een bezoekje aan de koningin van de bloemen, de roos. En ook deze koningin vaart wel bij goede onderdanen. In dit geval de vele vrijwilligers. Wat zie je precies aan door? Ik ben de uitgeblooide rozen er aan het uitknippen, Ja. zodat er ook weer nieuwe bloei bij kan komen. Ja. Het groeit heel hard, Ja. dus we hebben best veel werk daaraan. Ja. Wat maakt de roos zoveel mooier dan andere bloemen? De vorm, de kleur, het is gewoon een hele mooie bloem in allerlei soorten en heel veel maten. Heb je net een mooie eraf, Hans? Ja joh, moet ook kunnen toch? Ik hoorde net een collega zeggen, je snijdt er de mooie af. Ja, maar soms kan je niet helemaal goed zo knippen dat het niet een keer eentje mooi eraf gaat eigenlijk. Hè? Ja. Dan zie je dat verkeerde hoek of je denkt van nou, misschien morgen is die ook kapot, dus is die ook niet mooi meer. En dan gaat hij weg. Ja. Ik had zelf vroeger al een grote tuin, dus ik wist al wat van de tuinen af eigenlijk. Wist je alles van rozen af? Nee, ik had geen rozen. Nou, het leuke vind ik collega's. Hè. Je praat over wat over een ander. We zijn allemaal gepensioneerd bijna, hè, op 1 na geloof ik. En dan praat je, heb je dus wat anders beleefd en dergelijke, dat 1. 2, de natuur. Hè. En het is gewoon heerlijk om hier te werken. Lekker, ja, stel dat je een probleempje hebt of zo, hè, en je bent hier bezig, dan kan je heel rustig dat laten gaan. Dan denk je, ach joh, het is helemaal geen probleem. Even dat en dat doen. Hè. Je krijgt een helder bolletje, om het zo maar te zeggen. Ja. Je hebt hier een drieknoppige roos. Ja. Nou, deze die mag eruit, dus knip ik hem tot hier af. Maar normaal moet je tot het 5e blad, kun je tellen en dan knat. Ja. Ik begrijp dat jij dit doet terwijl je eigenlijk gewoon een volledige baan hebt. 40 uur gewerkt per week, heb ik volledig, klopt. Ja. Ik ben wel via mijn vrouw hier terechtgekomen. Sleep je jou mee? Nou, die heeft me hierop geattendeerd Oké. om dit vrijwilligerswerk te doen. Want over 5 jaar mag ik ongeveer met pensioen. Mhm. En ben ik al van tevoren kijken, wat vind ik leuk. Nou meneer, het is ook gevierlijk werk ook nog, hè? Zeker. Af en toe wel, ja. Ja. Dus snoeien, schoffelen, onkruid plukken. Ja, Ja. Hoe leuk is dat werk? ik vind het ontzettend leuk. Ja. Ik doe het 2 keer per week. En de afgelopen weken 3 keer per week. Omdat ze handen tekort kwamen. En zijn we met een aantal mensen ook 's maandags begonnen. Hier zijn we vorige week al helemaal doorheen geweest, dus qua onkruid en het snoeien van de rozen, dat moet altijd, Ja. iedere week. Ik doe het eigenlijk voor de bezoeker, Ja, waarom? dat het gewoon complimentjes die je krijgt onderweg. Je krijgt ook allerlei vragen van, wat mag je terug snoeien, wie ver. Nou, laten dat zien. Dat vinden ze geweldig. Zullen we eens aan de koffie? Ja, is goed. Straks Ja, wel. onder protest. Ja, hier ons laten gaan. Het is rustgevend, het is gewoon heel leuk om in een teamverband op een rustige manier je werk te kunnen doen. En je bent buiten, of het nou regent of niet. En geen stress van het werkende leven, maar gewoon lekker rustig je ding doen. Nou, zal ik als jongste de kruiwagen meenemen? Doe maar dat. Ja. En leegmaken. Heb je hem? Heel even. Ja.